geen mooiere plek om een 5G-telefoon te kopen als symbool voor deze tv-toren hier in Shanghai. En hier zitten dus allemaal stores en hier zit de Mi, de Redmi store. En nu ga ik eventjes hier kijken naar 5G, want 5G wordt hier verkocht. En dan, ja, kijk, hier 5G en hier is mijn nieuwe telefoon. Wauw, cool. En dus die verkopen al hier, ze zijn mooi, licht, comfortabel. Twee soorten prijzen, 3700 is van 450 en 500. En dan heb je 512 gigabyte geheugen. En het is een geweldige store met heel veel gadgets, ook heel veel connected devices. En ja, dus hier gewoon voor... Kijk maar je portemonnee, want dan gaan we afrekenen. Hartstikke mooi. Allemaal camera's, gadgets, connected devices, bakoventjes, alles is internet connected. En het is hier hartstikke druk. En ik kan dus gewoon de eerste 5G-telefoon kopen. Ja. Voor 30 euro heb je ook nog gewoon een stappenteller erbij. Mooi vormgegeven. Oké, koop je er ook één, Dorrit? Nee, we hebben nog geen 5G in Nederland. We lopen hartstikke achter. Ja. Zo, ik kan niet met Alipay betalen, maar ik ga wel even met mijn creditcard betalen. Dus dat is wel mooi meteen. Visa. Visa, ja, Visa. Mi. Maar ik moet wel een nieuwe simkaart gaan kopen, een nieuwe 5G simkaart, want die 4G die werkt er niet op, die moet geüpgraded worden. Oké, de eerste kaart werkte niet, kijk of de tweede kaart het nou doet. Ja, en dan hier, oh dit moet je dus ook echt heel ingewikkeld, want dan moet je dus hier de pincode wachten. Oké, een mooi schermpje en deze keer gaat het geloof ik wel goed. Zo, we gaan weer verder. Oké, ik heb een 5G-telefoon. Die moet ik nog wel in het Engels omschetten en ik moet Google Play erop zetten. Dat kan. En, maar dan moet ik wel hulp hebben. Nou, we hebben hier nog heel veel dingen die je kunt doen. Een virtual reality show. Een robot show. Je kunt naar boven gaan, maar dat gaan we allemaal niet doen. We gaan nu volgend weg.